De Zeeuwse kust, 150 zonuren rijker dan de rest van Nederland, lijkt deze zomer nat en troosteloos het einde van het seizoen te naderen. Doordrenkt door hemelwater zoeken de jongeren troost in de dorpen. Vanuit de grenzen! Het is iedere avond wat anders. De ene avond is rustig, aan de andere kant is het een beetje wilder. Nooit hetzelfde. De eilandbewoners blijven op zijn Zeeuws geloven in betere tijden. Je had niet doorgekregen van deze aanrijding. We moesten een keus maken. Terwijl auto's van de weg raken door vocht van welke aard dan ook, nadert een nieuwe week. Iedereen doet zijn best om de weergoden gunstig te stemmen. En dan breekt de zon door. Het feest op het Schouwse strand kan toch nog beginnen. Toeristen vieren feest. Eilandbewoners kunnen eindelijk geld verdienen. Iedereen geniet van de zon. Op, aan en bij de zee. Rondom paal 23. There's dancing behind movie scenes, behind the movie scenes. 5911 op luisteren. Ik rij even naar de camping De Duinhoeve. Een heel groot jongerenveld. Even een rondje over het terrein, kijken hoe het er allemaal uitziet. Of er veel jeugd zit. Dan even de sfeer proeven daar. Singing, illuminate the main streets and the cinema aisles. Het is even een heel andere camping. We don't care about no government warning about that promotion of the simple life of the dams they're building. Free and food, Asher on the 45. Well, it's the free and food, Asher on the 45. Free and food, Asher on the 45. Duinhoeve. Namens Krijn Roda. Ik ben taxichauffeur en buschauffeur bij de taxicentrale Renesse. En mijn levensvisie is eigenlijk om te proberen het iedereen zo goed mogelijk naar zijn zin te maken. En daar zelf ook nog een beetje lol aan te beleven. Nu de zon eindelijk schijnt, lopen de campings op schouwen vol. Krijn krijgt het druk vanavond. De pendeldienst zit vol met verse 16-jarigen. We zijn allemaal niet zo heel erg oud, dus onze ouders hebben gezegd van doe dit jaar nog in Nederland, als er dan wat gebeurt. Ja, dus onze ouders staan hier binnen 2 uur. Mijn ouders zitten hier op Kensenveld. Dus, en als er dan wat gebeurt, ja, die zijn dan zo, dus binnen 10 minuten zijn ze er. Man, bedankt voor de was. Ik heb 6 uur in de wasseretten gezeten, dat is natuurlijk wel goed. 4 uur. En een standje? Nee, ik denk echt een liefde kun je niet krijgen. Denk niet. Zo'n meisje zie je waarschijnlijk alleen deze week of 2 weken. En als je daar echt het serieus mee wil, dan lijkt me niet echt dat dat kan. Geen enkele 16-jarige komt naar Renesse voor de partner van zijn leven. Maar vlak onder de neus van hun ouders laten velen iets achter op dit maagdelijke eiland. Terwijl de jongeren in Renesse aankomen om zich te storten op hun grootste hobby, zet Fons op het strand zijn vlieger in elkaar. Hij traint voor het Nederlands kampioenschap kitesurfen. Ik denk dat dit ook een rage wordt. Ik denk dat het wel een sport is voor de Nederlanders. Ja. Het is natuurlijk de kick van het harde varen en de kick van de hoge sprongen natuurlijk. Hier in mijn auto, hè? In de duinen genieten jongeren van de zwoele zomeravond. Ja, eentje verderop zie ik een hoofdje tussen de beplanting. Goedenavond, politie. Goeiedag, gezellig. Hallo. Hebben jullie het naar de zin? Ik geloof het. Alleen één probleem, die lampjes. Die moeten uit. Dat kan niet, hè?
Prettige avond verder. Oké, doei. Op Schouwen begint iedereen aan een prettige avond. Door het warme weer is de sfeer geweldig. Krijn heeft zijn eerste lichtingen gelost in Renesse. Leeg rijdt hij terug naar de campings. Nieuwe ladingen vers gegelde donsbaardjes staan te trappelen om in de disco hun slag te slaan. Het is iedere avond wat anders. De ene avond is het rustig, aan de andere kant is het een beetje wilder. Nooit hetzelfde. Als je nou over afwisselend werk hebt, dit is afwisselend werk. En dan toch altijd hetzelfde rondje rijden. Hey! Oké, jongens, hoe jij? Ja, het is lekker druk binnen. Het is niet te druk, het is gewoon gezellig druk binnen. The next generation. Zo, het feest kan beginnen. Kom naar binnen. Hasta la vista, baby. I'll be back. Even boven kijken. Vanavond, politie. Politie. Ah, oh, dan ben ik van die politie. Du bist hier nur allein? Ja. Du kun je toch kein Feuer machen? Nein. Nein. Das ist besser Ich nicht. mache das nur hier aus Langeweile. Ah. Langweilig hier. Sind hier keine andere Personen? Hast du andere Personen gesehen hier? Ich bin gerade erst hingekommen. Ja? Warum? Nou, er was een melding dat er etwas kaputt gemacht werden. Du bist jetzt nur alleen. Ja. Ik denk dat er een vorm van liefdesverdriet tussen zit. We hebben het dan heel eventjes gevraagd boven. En toen glimlachte ze dat ze geen vriend meer had. Dus ik denk dat daar het grote probleem zat. Ja. Tjus. Sometimes I feel like I am drunk behind the wheel of possibility, however it may roll. Zo. Give it a spin. Krijn brengt na middernacht de eerste lichtingen weer terug naar hun tent. Ze zijn vrolijk dronken en de drank maakt het praten erg makkelijk. Beste mensen, vele groetjes uit Maasbree. Volgend jaar allemaal naar Renesse komen. Stappen? Bier, bier, bier. Ja, luister, dat is gewoon de uitgaansplaats hier. Feesten. Jongens. Mooie meisjes, veel bier, alles prima. Dit is onze grote bewakervriend. Die zorgt dat wij veilig naar huis komen, veilig in die bus komen. Doen zich problemen voor. Dan komt hij met zijn zaklamp aan en dan schijnt hij hartstikke blind. En dan probeer je wel een klap tegen. Ja, oh, echt heerlijk. En moet je zien van een buikje, hè? Vanuit de grenzen! Heb je wel eens een blote kont gezien? Hij deelt hem met blote kont. Nee, Maxi, ga schapen neuken, schapen! Kom maar, wacht maar. Kijk eens, het vogeltje. Hij laat gewoon liggen tot hij is. Hey, hoezo? Je had niet doorgekregen van deze aanrijding. We moesten een keus maken. Ja, maar wij stonden al te wachten. Ja, maar dat is vervelend als je niet staat en die gozer die wordt steeds rekel op de krant. We hebben een minuut of 10 geleden een melding gehad van een voorbijgaande taxichauffeur. Dat er een auto naast de rijbaan lag, half in de sloot.
En het was niet bekend of er nog mensen in zaten. Dus we zijn daar gewoon zo snel mogelijk naartoe gegaan. En het blijkt dat toen wij hier kwamen dat de auto afgesloten is. Wel helemaal naast de weg ligt. Ook wat verkeersborden geramd heeft. Hij is zo vanaf de dijk is die binnendoor aan de hand van de sporen die je daar kan zien. Zo is hij naar beneden geleden eigenlijk en tot stilstand gekomen daar tegen dat verkeersbord aan. Lopen we gewoon naar bureau, Ja. niks aan de hand. Hè? En toen kwam die andere erbij. Ja, Bij snel onderzoek blijkt dat gelukkig niemand in de auto zat. En ook niet dat er mensen onder of naast de auto liggen. Als de laatste jongeren hun tent hebben opgezocht, wordt het alweer bijna dag op Schouwen-Duiveland. De gebeden lijken verhoord. Ook op deze dag des Heren breekt de zon weer door. Een drukke dag voor de ondernemers, terwijl gelovig Schouwen zich naar de kerk begeeft. Tussen de zuipende en feestende jongeren houdt een deel van de bevolking vast aan haar God. Jullie zijn lekker op een fiets gekomen? Ja. Waar komt u vandaan? Juist. Oh, juist. Ja. Nou, welkom. Maar kom ik uit Renesse, uit Rijswijk. Oh, juist. Nou, zoek een plekje. Het is trouwens gratis parkeren, hè, zondagsmorgens. Tot 12 uur voor de... Goedemorgen. Dat is inderdaad voor de service aan de kerk. Dat de mensen nog gratis kunnen parkeren tijdens de kerkdienst. Ook bij de kerkgangers is het slechte weer van de afgelopen tijd het gesprek van de dag. Dan zijn we weer van tussenuit gesprongen met die grote bijen. Precies, ja, dat hebben we goed getroffen. Ja. Nou. Dank u. Het is een zondagochtend op Schouwen zoals het de hele zomer had moeten zijn. Terwijl de dominees en kerkgangers verwelkomt, verdienen de ondernemers op deze zonnige zondag eindelijk de winter bij elkaar. De gebroeders Den Broeder halen vandaag alles uit de beachclub wat erin zit. 2 koffie en 2 spaarblauw. Heb ik hier voor je. Ik ben Perry Den Broeder. Ik ben Marcel Den Broeder, 31 jaar. Ik ben paviljoenhouder samen met mijn familie. En mijn levensdoel is alles eruit halen wat je eruit kan halen. Stoppen met werk als ik 55 ben. Kut, ja, dat is kut. Mijn levensdoel is stoppen met werk als ik 55 ben. Dus ik zal er wel bij moeten gaan doen. Hè? Van de wacht. Ja? Alsjeblieft. Nou, ik ben de hele week al wat bezig met de voorbereiding van zo'n dienst. Dus die lezingen, daar bereid ik me in het begin van de week al wat op voor en daar doe ik wat wetenschappelijk onderzoek na. Verder laat ik het leven van de wereld en van de gemeente en van het dorp op me inwerken en gesprekken met mensen. En zo kom ik op het eind van de week tot het maken van een preek. En Heer, we bidden u, wilt u onze schulden vergeven? Zit je lekker in het zonnetje, hè? En als het mooi weer is, dan komen de mensen weer uit het holletje en dan doe ik mijn broekspijpen afritsen. En dan heb ik een mooie vrouw op het terras, net zoals Laura. Laura? Zometeen in paal 23. Markante eilandbewoners vieren feest op het strand bij de beachclub van de gebroeders Den Broeder. Mark die heeft gewoon voor mij over heeft hij van scheid aan de hele wereld. Hij doet zoals hij wil. Als hij een scheet wil laten, laat hij een scheet. Het interesseert hem helemaal niks, waar hij ook zit. En dominee Godijk houdt stand in Renesse tussen de goddeloze, zuipende jeugd die iedere zomer het dorp overspoelt. Zij zijn op zoek naar seks en drugs. Ik heb een paar keer 's nachts tot laat aan mijn preek zitten werken, zo voor zaterdag op zondag. En dan zag ik ze hier tegen de kerk aan zeiken. Zometeen in paal 23. Nu het eindelijk echt zomer is geworden, werkt heel Schouwen zich rot op deze zondag. Hoe houdt een dominee stand in dit schijnbaar goddeloze vakantiedorp? Toen ik hier kwam hoorde ik over Renesse. Nou, Renesse, dat is... daar gebeurt van alles wat het oog niet kan verdragen.
En op het strand bij de beachclub breekt het feest echt los. Maar nu eerst terug naar het hart van Renesse. Waar is de God? Terwijl dominees in heel Nederland staan te preken voor een lege kerk, zijn godsfundamenten in de Zeeuwse klei nog diep geworteld. Oké, ik ben Fons de Voort. Ik ben nu sergeant bij de landmacht. Ik ben aan het proberen om beroepskitesurfer te worden. En dat gaat waarschijnlijk ook lukken. Ik verwacht van het leven dat het een leven vol met vrijheid en rijkdom wordt. Klaar. En zo heeft God zijn mensen in alle vrijheid geschapen. Een riskant scheppingswerk. In alle verantwoordelijkheid. Zelfstandig, mondig. De zee is symbool als plek voor dood, als plek van de tegenmachten, waar onstuimige golven over een mensenleven heen kunnen spoelen. Perry en Marcel hebben het erg druk in de beachclub. De twee totaal verschillende broers hebben allebei zo hun eigen talenten. Marcel. Perry, Marcel is georganiseerd. Heel erg chaotisch. Hij heeft een strak schema elke dag gewoon. Ik zeg dingen tegen hem. En dat lijkt dan net gewoon inderdaad het andere oor uit te gaan. Als hij morgen naar Terschelling wil of zo, ja, dan stapt hij niet zomaar in de auto naar Terschelling zoals ik dat zou doen. Van nou oké, dan ga ik dan naar Terschelling. Nee, Marcel niet. Marcel koopt een boekje over Terschelling. Hij wil weten waar die Hessel, zijn kroeg, hij wil alles weten. Sushi, een spa blauw en een cola light van Japan. De kerken op Schouwen zitten zondags vol. Maar het is wel vooral het grijze deel van de bevolking dat hier zit. En niet op de terrassen in het dorp of aan het strand. Maak me gek jongens, het lukt niet hè? Cola cassis, nee. 2 appelsap. Wil je mijn blad? Hier, Mietje. Perry en Marcel lijken goed met elkaar te kunnen werken. Ondanks het feit dat ze broers zijn. De slechte kant is wat ik al zei, dat chaotische. Ik kan dus tegen Perry zeggen van haal even eieren. En dan een paar uur later bel ik op en dan eieren. Oh ja, vergeten. Ja, dat is Perry. Nou, de dingen die ik dan vergeet die toch essentieel zijn, die kan hij dan aanvullen. Dat kan je niet kwalijk nemen hoor. Dat is gewoon zijn karakter. Ja. Geef ons heden ons dagelijks brood. En vergeef ons onze schulden. Gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. Goeie zondag. Tot ziens. In Renesse is de kerkdienst ten einde en zijn de collectezakjes gevuld. Op hetzelfde moment wordt op heel Schouwen extra gas gegeven om de bodem van de kassa uit het zicht te laten verdwijnen. Willen ze van de winter niet ook hoeven te werken, moeten de ondernemers hopen en bidden op nog een paar van dit soort zondagen. Dominee Godijk maakt na zijn dienst nog een wandeling door zomers Renesse. De dominee woont nu 5 jaar in het dorp en heeft een uitgesproken mening over de vakantiekolonie. Toen ik hier kwam hoorde ik over Renesse. Nou, Renesse, dat is, daar gebeurt van alles wat het oog niet kan verdragen. Maar dat blijkt eigenlijk ontzettend mee te vallen. Het is een heel gezellig dorp. In de zomer veel mensen op bezoek. Precies. Precies. In de winter een rustig dorp en in de zomer een heel gezellig dorp. Waar van alles gebeurt. En wat volgens mij heel erg ten goede veranderd is, dat er heel weinig rottigheid meer gebeurt. De politie heeft een stevig lik op stuk beleid.
Ja, ik heb een paar keer 's nachts tot laat aan mijn preek zitten werken, zo voor zaterdag op zondag. En dan zag ik ze hier tegen de kerk aan zeiken. Dat heb ik ook wel eens zo genoemd in de volgende dienst. En dan zeggen mensen, als je moet niet zeggen zeiken, dat is een woord wat niet in de kerk past. Maar ja, dat drukt dan even mijn verontwaardiging uit. Bij de Beach Club hebben ook alle vaste klanten zich in het feestgedruis gestort. De meesten komen hier al jaren of wonen zelf op Schouwen. Het zijn de hipste eilandbewoners die totaal gescheiden van de toeristen van het eiland houden en er dus ook leven. Ze laten hun sfeer niet verpesten door een paar brani-schoppende tieners, net zoals de dominee. En dat trekt mij dan extra aan. Dan denk ik van nou, het kan niet waar zijn dat God daar niet aanwezig zou zijn of dat het niet goed is dat je daar ook vanuit de kerk present bent of als predikant aanwezig bent. Ik vind het hier heerlijk om hier te zijn. Wij houden die lusten er pop van, we gaan wel hier lekker aan. Het is anders dan andere stranden, vind ik. Het is echt het Zeeuwse. En dat vind ik gewoon hier, de Schuitse kust. Ik ben Serge Grondgeest. Ik woon hier graag, ik ben hier graag op dit prachtige, schitterende eiland. Ik wil wederom zeggen dat ik enorm van dit prachtige eiland hou. En verder hou ik van Schouwen en Duveland, zou ik maar zeggen, op zijn Zeeuws. En ik hou van Peter ook. Ik omschrijf het altijd een beetje zoals een beetje spijkerhoek gebeuren. Die hangen heel erg aan elkaar, er is geen jaloezie. En het is een bepaalde ploeg is dat. Die komen ook allemaal altijd bij elkaar. Heel veel kennen elkaar van vroeger, van school. Van 6, 7 jaar, 8 jaar al. Je hebt wat dat betreft altijd een bepaalde scene hier op dit eiland en Marco hoort er ook altijd bij. Die is ook zo'n, ik weet niet, opvallend type altijd. Ik ben Marco Stok. Ja, en ik woon zelf in Scharendijken. Ik ben helemaal kapot van Zeeland. Nou, wat ik dus verder van het leven verwacht, dat mensen eigenlijk zorgvuldiger met het milieu omgaan. Oké? Dat je op het minst 1 bierblikje dat je op je weg tegenkomt, opraapt en meeneemt en even in de vuilnisbak gooit. En dat is eigenlijk het hele verhaal. En ja, voor de rest is het eigenlijk top, Zeeland. Marco die heeft gewoon, in mijn ogen heeft hij gewoon scheid aan de hele wereld. Die kleedt zich zoals hij het wil, hij doet zoals hij wil. Als hij een scheet wil laten, laat hij een scheet. Het interesseert hem helemaal niks, waar hij ook zit. Als je toe wilt treden tot het gebeuren, is het ook heel makkelijk. Als je als vreemde gewoon erbij zit, dan ben je niet een vreemde. Je voelt je gelijk thuis. Jongens, het is over. Een biertje. Kan er iemand voor me draaien? Ik ga naar huis. Ik ben Hans. Hans is ja, ook een beetje gek. Ik woon sinds 26 jaar hier op dit eiland. Het mooiste eiland van Nederland. Hans die geniet van het leven. Ik woon heel graag op dit eiland, Schouwen-Duiveland. Wat ik wil is gelukkig zijn. Enige liefde is muziek. En mijn 2 honden. En muziek is gewoon, zoals je hier al hoort, gewoon het mooiste wat er is. En die moet je erop zetten. Dat hebben ze allemaal met elkaar gemeen trouwens. Dat ze van het leven genieten. En een beetje opvallen. Een beetje gewoon lekker jezelf zijn. Volgende week in Paal 23. Feestende jongeren veroorzaken een duinbrand op het strand bij de Beach Club. Mooi! Toen was het brandmeester. Alles is bloed! Alles is bloed! En schoonmaker Misha moet de volgende ochtend de rotzooi weer opruimen. Wildkampeerders hebben een bende gemaakt van de openbare toiletten in Renesse. Wildkamperen. En hebben ze lekker liggen slapen vannacht. We liggen nou waarschijnlijk op het strand, lekker zwemmen. Ik kom terug, een beetje weg. Dat dus volgende week in Paal 23.
Kijk, daar is die. Deze. Dat is ook best een markant punt natuurlijk in de omgeving, zo'n rood-wit vuurtoren.